sum, slummen var i min pump, man tiden i det som är någonting som det kan. Wat dat zo? Ik krijg dat volgens niet onder de kop. Ik krijg het echt niet onder de kop. Niet onder de kop? Dan let maar eens op. Een liegenstum, een pum, een sterk in de gaten. Dat is het enige wat ik mag lullen, dat gaat, ja, dat is in de cortège. Jongens, hartstikke chic dat je toch gekomen bent. Als je hier niet gekomen was, waren we alleen niet jagen. Want iedereen heeft zich moeite gedaan voor het allemaal in te stoken en dan laten we sneden afnemen. Het kind toch vandaag nog aangehouden worden, toch van de brug niet overmaken, maar voor een goede afspraak, voor zo helpen met shuttelen op de berg. Stefano.
verkeerde brug, doe maar. Bij mijn lijfje, man. Je moet minder soepen. Een propere vasthouden. Op de lolly.